Nou, welkom allemaal. Welkom in onze ruimte waar wij al enige jaren spelen en onze ideeën uitwerken. Ja, toch? Ik vind het een kort verhaal. Dan kan je wat meer uitweiden, of niet? Nou ja, goed, ik zou kunnen vertellen hoe groot het is, maar dat is helemaal niet van belang. Hoe lang spelen we hier al? Hoe lang? Wij hebben net even zitten rekenen, wij spelen hier al 13 jaar. Nou ja, dat is al vrij lang. Dus. Dat maakt jou 24. Dat zou ook weer gelogen weten. Nou, deze deur gaan we naar binnen. En als we geluk hebben, staan we moeten de was eruit halen. Nee! Onze nieuwe single heet Do The Right Thing. En kortweg gezegd, waar het een beetje op neerkomt, is dat het soms moeilijk is om te blijven staan achter je keuzes. Zeker als je veel tegengas krijgt van mensen uit je omgeving of wat dan ook. Of als het keuzes zijn die tegen de stroom ingaan. Maar eigenlijk de achterliggende gedachte van het hele liedje is heel positief. Van om te gaan voor je eigen droom, voor je eigen passie. We maken al heel veel jaren muziek natuurlijk. Met onze single Can't Make Up My Mind is alles in een stroomversnelling gekomen. We hebben veel gespeeld. We hebben een hoop meegemaakt. Veel radio. Veel radio dingen gedaan. We zijn geruild ook. We hebben een andere drummer. En we hebben ook een oude bekende gitarist van ons die toch ook weer een soort van in de band is gekomen. Wat gaat 2013 voor jullie brengen? Your guess is as good as ours, denk ik. Het enige wat we erover kunnen zeggen is dat we hopen dat het gevoel van 2012 al een heel erg vruchtbaar jaar was voor ons. Waarin zoveel deuren in één keer open gingen door de hit inmiddels, kan je zeggen. Can't Make Up My Mind. We hopen dat we die lijn kunnen door gaan zetten met de nieuwe cd en een nieuwe single. We krijgen heel veel van mensen te horen van ja, jullie zijn al zo lang bezig, dus jullie verdienen het. Dat mag misschien waar zijn, maar dat is helemaal geen garantie dat je dingen krijgt. Dus we zijn eigenlijk heel erg dankbaar voor de dingen die we krijgen nu. En proberen daar ook elke keer van te genieten. Hoe druk het ook is, maar om erbij stil te staan en te ervaren wat je krijgt nu. Muziek is voor mij persoonlijk heel erg belangrijk. Ik overdrijf niet als ik zeg, zonder muziek had ik er niet geweest. Dat is eigenlijk mijn rode draad in mijn hele leven. Mijn passie, mijn droom. En dat doe ik met heel erg veel liefde elke dag. En dat is trouwens ook een mooie aansluitingspunt met de nieuwe single van Do The Right Thing. In mijn geval is dat muziek geweest. En dat is een keuze die ik ooit heb gemaakt. Waar ik vol ben gegaan. Terwijl mensen me ook wel eens hebben aangekeken van waar is die jongen in vredesnaam mee bezig. Ja, wat hopen wij over 3 jaar te hebben bereikt? Dat vind ik op zich wel een hele mooie vraag. Want dat is heel anders geworden dan dat het een paar jaar geleden was. Een paar jaar geleden wou ik gewoon... Je wil bekendheid, je wil de grote zalen spelen. En dat hebben we dan ook gedaan. Maar wat me nu opvalt, is dat de reacties van mensen op onze muziek... Dat is vaak zo heftig. Dat wordt echt beleefd. En die muziek die betekent echt iets voor heel veel mensen. En dan, als je dat terugkoppelt naar jezelf, dan denk je van... Ja, dat is eigenlijk hetgene waarvoor je dus... waarom het zo leuk is om muziek te maken, eigenlijk. En... ik hoop dus gewoon over 3 jaar dat er nog meer mensen bereikt kunnen worden, zeg maar. Om nog meer mensen aan te spreken. Want dat vind ik, uiteindelijk blijkt dat nu een van de tofste dingen te zijn. Als je teksten schrijft en je voert dat uit in een hele heavy setting zoals we dat deden. Op een of andere manier komt het veel minder bij mensen binnen, denk ik. Omdat je heel erg afgeleid bent door... De robuustheid, de grootheid van de muziek die er omheen zit. Als je dat allemaal weghaalt, stript. En je haalt eigenlijk, en je schrijft een goede tekst. En je houdt de muziek gewoon intiem en niet al te groot. Is dat er automatisch veel meer focus is voor de tekst. En dat de tekst ook harder binnenkomt. Eigenlijk wel gek is, want je haalt steeds meer weg. En dat eigenlijk sluit ik me wel aan bij hem. Vroeger zat ik te dromen en nog steeds wel hoor. Ik bedoel, ik zeg nog steeds geen nee tegen. Die Wembley droom heb je. Ja. Ik heb dat vroeger ook gezien van, nou weet je wel, voor mij is het pas oké als we in Wembley staan en volle bak hebben. En eigenlijk wat de Foos hebben gedaan, was dat Wembley of was dat ook? Ja, nee, dat was Wembley. Ja. En dat lijkt me zo, kijk, dat lijkt me nog steeds fantastisch mooi. Maar dat was toen mijn focus, mijn droom of zo, en dat heb ik niet meer. Het is eigenlijk, wat jij zegt, het is zo verschrikkelijk mooi om te zien wat muziek met mensen kan doen. En ook naar Stripped, hoe inspirerend het kan zijn. Hoe, het heeft mensen uit de shit gehaald en mensen zijn
hebben de bemoediging hoop uitgehaald. En ja, dat is eigenlijk zo fulfilling. Dat, als dat zeg maar groter zou kunnen, dan... Of nog geen eens. Eigenlijk, het klinkt misschien heel gek, maar ik ben al blij met wat we nu aan het doen zijn. En alles wat we mee gaan maken, is alleen maar, maakt het mooier. Hoe hou je het vol? Daar gaat het liedje ook over, de nieuwe single. En eigenlijk is het nu een stuk makkelijker om te beantwoorden dan... Kijk, nu heb je iets tastbaars. Nu kan je aan mensen in je omgeving laten zien van... weet je, er was een tijd... dat ik bijvoorbeeld niet graag op feestjes kwam. Want dan begonnen mensen te ouwehoeren over die band. En zit het er nu al aan te komen? Zou je niet eens kijken naar wat anders? Want ik weet het niet, je bent al zo lang bezig. Misschien moet je een andere carrière gaan overwegen. En dat is best lastig als heel veel mensen dat... Hoe sterk je ook in je eigen ding gelooft. Hoe sterk je ook in je droom gelooft. Maar hoe meer mensen dat gaan zeggen. Op een gegeven moment denk je van... Ja, ben ik niet die Don Quixote die tegen die molen staat te knokken? Ben ik zeker een gekke paard? Ja, dat zou best... Ja, ja, dat ik heb nog nooit echt zo gezien. Ja. Ik heb wel het hoofd van. Rossignol of zo heet het. Maar om even... Prima, wat was de vraag? Hoe hou je het vol? Ja. Feestjes, het is nu eigenlijk een stuk makkelijker. Het geeft ook een stuk meer rust. Omdat je door het succes wat we nu meemaken... hoef je ook veel minder uit te leggen wat je aan het doen bent. Dus het enige is wat nu bijvoorbeeld een ding is... is dat het is zo gigantisch druk en... ik ben de enige fulltime muzikant. Ik heb het al druk. Want die gasten naast mij, die geven ook nog... die hebben allemaal een baan ook. En het wordt steeds moeilijker om dat te combineren. Maar mentaal... ik denk dat wij een van de weinige bands zijn... die na 15 jaar nog zo geloven in hun ding. En daar nu erkenning voor krijgen. Maar ik denk dat heel veel mensen al lang... along the way al waren afgehaakt. Maar ja, dat heeft alles te maken met hoe heilig je overtuigd bent van je ding, van je droom, van je passie. En soms is het best lastig trouwens hoor, want je verdient er geen droog brood mee. En dat wordt steeds minder trouwens ook met muziek. Maar ja, zolang geld geen drive is, denk ik dat je het aardig lang kan volhouden. Ja. Ik denk dat ik er nog twee dingen aan toe kan voegen. Dat is een club fijne mensen om je heen. Waar je op kan vertrouwen, waar het leuk mee is, die allemaal ook dezelfde kant uitdenken. Ja. Dat is ook heel belangrijk om het vol te houden. En als laatste dan toch Mario Kart, Nintendo. Ja. Dat is voor ons, er wordt altijd lacherig over gedaan, maar we vertellen dat wel eens vaker dat bij ons een belangrijk ding is. En ik snap best dat mensen daar zoiets hebben van, ja, dat is toch voor gekkigheid. Maar als je spanning hebt, we zitten heel veel bij elkaar. Dan gaat het niet altijd even gezellig. Als er spanningen zijn, dan kan je dat met zo'n kleurrijk spelletje, kan je dat gewoon kan je een beetje ontladen. We hebben met Stripped hebben we heel veel mail gehad van mensen die er doorheen zaten, niet meer zagen zitten of wat dan ook. En dat was wel gelinkt aan mijn verhaal wat ik in die liedjes had. Nu hoop ik dat mensen hetzelfde weer zo in die liedjes duiken. En alleen dit keer hoef je misschien niet huilend langs de kant van de weg te staan. Dit is een stuk vrolijk nummer. Ik hoop dat ze eruit halen dat, doe eens gek, weet je, ga voor je passie, ga voor je droom, kan jou te schelen, weet je. Maar doe iets waar je zin in hebt. Er zijn zoveel mensen die zich laten beïnvloeden door hun werk, door hun situatie, daarin kapot gaan, maar ook maar daarin blijven hangen. Weet je, en vraag jezelf eens af van wat zou ik echt willen doen dan. Er zijn heel veel mensen die bijvoorbeeld gemaild hebben van, nou weet je, oh, ik wil er een eind aan maken, ik wil dit doen, ik wil dat doen. Houd dat als optie B of zo. Doe eerst eens gek. Ga eerst eens ergens voor waar je gewoon je leven lang al eigenlijk had voor willen gaan. En wat je misschien nooit de kloten voor hebt gehad om te doen. What do you got to lose, weet je? Doe het gewoon. En ervaring leert dat juist als zulke soort mensen daarin gaan duiken en daarin vastbijten. Dat er ook 9 van de 10 keer iets fantastisch moois uitkomt. Dus ik hoop dat we dat alleen...